Dat is Hoefijn. Hoefijn, ja, oké. Maar dat is die, hè? Was ik klaar? Ik denk dat wel. Ah, dat kan niet. Saddam. Ja. Eerst motor gebruikt, hè. Mega. Maar dat valt nu wel zo. Ja, maar dat lijkt zo echt. Oké, is het deze? Ja, het is bezig. Zeg, wat hebben die met al die vurken? Oh nee. Oh nee, wat is dat? Wat is deze? Zeg, mannetjes, wat is hier gedaan? Wat is nou in het feest gedaan eigenlijk? Ja, dat vind ik niet goed. Oh, al die hier ook. Van die bankers, hè. Bam. Jij zit er precies als een Mongool. Is er nog iets waar ik voor u kan doen? Ja, ik denk dat niet. Dat jij alsjeblieft van ballen weg hebt? Ja, dat is echt iets waar ik niet. Hé, ik ben het mooiste sportchef en ik wil dat ballen. Ik hoor dat nou mooi. Mooi sport, maar hoor dat mooi. Beltje 007. Niet idee. Nee. Allee, hoor. Jullie hebben kapot. Wat je niet doen? Ballen. Ik haat je. Zalig. Is dat de chef, hè? Goed door. Wat is hier? Dat is echt bij kotsen. Volmeren, man. Maar ja, dat is echt wel op te bomberen. What the fuck smelt dat, ja? Dat valt iets gemeld. Dat valt iets gemeld. Niet zo. Dit blijft niet meer. Die blijft ik wel lachen.